mag ik jou een grap, een wits vertellen? Tuurlijk. Gewoon voor de politiek gesprekken. Er was een grap, die deed de ronde hier in Nederland. En iedereen die een grap kan onthouden, die kan hem nog een keer vertellen. Nou, ik heb een goed geheugen. Nou, de grap gaat als volgt. Je woont ergens in het noorden van Nederland. Er is een kanaal. Je bent op de fiets weg naar huis. En er is een tegemoetkomende auto en die belandt in het kanaal. Nou, jij maakt je zorgen over de inzittenden. De dashboardlampjes die doen het nog. En je duikt in het water. Je hebt je fiets in het gras. En dan hup, jij het water in. En je zwemt onder water naar die auto toe. En dan zie je dat er aan de ene kant zit een neger. En aan de andere kant zit een blanke. Hmm. Welke deur moet je als eerste open doen? Want je hebt zelf bijna geen adem meer. Dus je mag één deur open doen. Nou, welke deur moet je open doen? Hier moet je antwoord op geven, anders werkt de grap niet. Je mag ook zeggen, ik weet het niet. Zeg het nog eens een keer, ik heb niet goed gevolgd. Oké, je bent onder water. Er is een auto, je was op de fiets. Je hebt verder niks, hè? Geen politie, helemaal niks. Er ligt een auto in het water, die is fout gereden in het kanaal. Mm-hmm. Dus onder water. Jij bent het water ingedoken, want je wil redden. Mm-hmm. De dashboard, de lampjes van die auto doen het nog. Dus je kan onder water zien dat die ene een neger is. En die zit bij die ene deur. Die zitten allebei voorin. En die andere is een blanke. Mm-hmm. Nou, oké, dus er zijn twee voordeuren. Maar jij hebt bijna geen zuurstof meer. Welke deur moet je open doen? Die van de neger of die van die blanke? Het wordt echt heel grof, mijn heer. Ja, goed. Je mag ook zeggen, ik wijs niet, hè. Zou die open doen die het dichtbij is. Maakt toch niet uit welke kleur erachter zit. Zo kom je er niet bij weg. Nee, je zit precies in het midden tussen die twee deuren. Ja. Hey, het is natuurlijk die deur met die neger. Die je moet open doen? Ja, natuurlijk. Waarom? Die blanke, dat kan een Duitser zijn. Oké.